Gemiddeld betaalt een huishouden in de gemeente Leeuwarden zo'n €1500 per jaar aan energie. Dat vinden wij zonde. Met simpele maatregelen bespaar je namelijk al gauw 10 tot 20% op je energierekening. Daarom biedt de gemeente Leeuwarden, speciaal voor mensen met een laag inkomen, de Energiecoach. Een coach die gratis en vrijblijvend helpt bij het verlagen van je energierekening. De Energiecoach komt bij je langs om de bespaarkansen voor je woning in kaart te brengen. Naast het advies biedt de Energiecoach een pakket met gratis diensten aan. Dit bestaat uit het plaatsen van tochtstrippen, het energiezuinig afstellen van de cv-ketel en het beter bijhouden van je energieverbruik. Maatregelen die bijdragen aan het comfort, goed zijn voor het milieu en die zorgen voor een lagere energierekening. Zit je krap bij kas en heb je even niet de financiële ruimte voor het nemen van energiebesparende maatregelen? Maak dan nu een afspraak met de Energiecoach. Kijk op www.slimwoneninleeuwarden.nl/energiecoach.